Nee, dit had ik van tevoren echt niet verwacht, dat we zoveel speelgoed in zouden zamelen. Cadeaus tijdens de feestdagen. Voor veel kinderen is het niet vanzelfsprekend omdat ze opgroeien in armoede. Twee supermarkten in Rotterdam-Zuid kwamen in actie. Een maand lang hebben ze tweedehands speelgoed verzameld en het resultaat is overweldigend. Hoeveel is het, denk je? Nou, ik denk wel minimaal 1000 stuks aan speelgoed wat we hebben. De cadeaus zijn bestemd voor kinderen tussen de 4 en 12 jaar oud. En zijn ingezameld door de filialen van de Albert Heijn aan de Beierlandse Laan en de Laan op Zuid. Er komen dadelijk ongeveer 70 kinderen. Die zijn door scholen hier in de buurt geselecteerd. En die mogen hier speelgoed uitzoeken. En er is genoeg, denk ik. Stripboeken, kleurboekjes. Wat hebben we hier allemaal nog meer? Kijk, Junior Rummy Cup. Wat is je nou het meest bijgebleven van die hele inzamelingsactie? Nou, als hier iemand aankomt rijden met een auto vol speelgoed uit Papendrecht en we moeten dat met 4 man gaan staan uitladen, dan dat is toch hartstikke mooi dat iemand daar helemaal voor komt rijden. Hier een walkie-talkie set volgens mij van Spider-Man, een helikopter, politieauto's, kassa's, maskers. Ik ben echt wel helemaal flabbergasted als ik zie wat er allemaal staat. Ja. Ja, die doet het nog.